Ja, Jean-Marie, wat vind je van deze wedstrijd en kan Evenepoel vandaag nog winnen hier? Als ik heel eerlijk ben, ik denk het niet. Ik heb een paar keer zijn kopje gezien, dat zag er niet al te goed uit, maar hij heeft enorm zijn best gedaan. We hebben iemand van voor, dus als je van voor zit, kan je altijd winnen. Maar de koers is heel lastig geweest door die opeenvolging van die hellingen. En laat ons hopen, we kruisen de vingers. Alaphilippe, zware pech uiteraard. Hè. Valpartij. Beetje onverantwoord van die chauffeur, of niet? Bah, niet alleen dat. We hebben het vorig jaar hier met onze ploeg de ene tegenslag na de andere. En nu dit ook weer al. Julien is erg gebrand op een goede prestatie in Waalse Pijl en Luik. Hij is zelfs vanmorgen nog gaan bijtrainen. Maar ik denk dat de valpartij niet zo erg is. Hij is terug op de fiets en laat ons hopen voor de volgende wedstrijden dat hij tiptop in orde is. Jullie steken jullie weg of jullie hebben niet veel geluk gehad dit jaar, denk ik, met Quickstep? Hè? Ik zei het net, wegsteken is zeker niet de bedoeling. Dat is ook onze tactiek niet. We proberen elke koers te winnen. De sponsors verwachten dat ook van ons. En ik zeg het, als we aan de start staan, is het om te winnen, niet om de hoop te vullen, zoals men dat zegt. Met alle respect voor iedereen. En ik denk dat we dit jaar echt een pech voorjaar hebben gehad met toch de renners die dan de kasseiklassiekers hebben gereden. Laten we nu hopen dat de wind een beetje in de rug zit voor Waalse Pijl en Luik. Toch we toch tenminste nog een keer een hoofdvogel kunnen afschieten. We gaan de laatste ronde in. Een klein pronostiekje. Oei, ja, een van die mannen die van voor zit, die ontsnapping. Hè? Misschien Pidcock of zo. Oké. Denk ik. Allee, laat ons hopen dat de Evenepoel is. Ik hoop, we duimen voor Evenepoel, maar ik hoop... Wanneer is dan de volgende winst voor Quickstep? Zo vlug mogelijk. Veel plezier. Dank je.